De 9-jarige JG van het dorp Nieuw Aurora aan de Boven Suriname rivier, die enkele dagen vermist was, is gisteren ten grave gedragen. Dit bevestigt districtscommissaris van Sipaliwini, Ndepe Dingen, in gesprek met de nieuwsdienst. De vorige week zondag maakte JG deel uit van een groepje kinderen dat ging zwemmen in de rivier, terwijl volwassenen van de omgeving zich in een kerk bevonden. Ja, dit heb ik voor het eerst meegemaakt en het water is vanaf maart ook tot en met nu toe. Dus we zeggen aan iedereen om voorzichtig te zijn. Je weet nooit wat daar in het water zit, want hier zitten slangen, hier zitten ook zedelaren, dus hier zitten ook roggen. Dus je weet nooit, dus iedereen moet heel voorzichtig zijn tegenwoordig. De redactie verneemt dat het lichaam van de jongen te Gingistong bij Sandu Tong Sitonu is aangetroffen en meegenomen naar Nieuw Aurora. De vorige week donderdag zagen dorpelingen het lijk nog op de rivier drijven. Er werd vanaf toen een zoekactie op touw gezet.